Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over wat actuele onderwerpen. En het grootste actuele onderwerp wat ons in het gezicht staart is natuurlijk de presidentswisseling in de VS. Trump die komt vandaag als president en hij gaat vandaag nog 100 decreten tekenen. En een decreet dat doet een dictator, het heet officieel executive order. Maar gaat er 100 tekenen. Dat betekent dus dat er een enorme stroom aan opdrachten naar de ambtenaren toe gaat en die gaan er helemaal niks mee doen. Dat kan ik je nu al vertellen. Want er is een wisseling van de wacht. Heel veel ambtenaren in Amerika moeten worden aangesteld door de nieuwe administratie. En dat praten we over minstens 4000 mensen die leiding geven aan verschillende departementen en afdelingen en nog meer. En die zijn er nog niet. Want ja, Trump die is enorm achter komen te lopen met de aanwijzing van wie gaat wat doen. En er zijn verschillende mensen die op belangrijke plekken zouden komen, die zijn al afgewezen. Maar er zijn ook heel weinig mensen die willen werken voor de regering Trump. Dus hij heeft veel te weinig mensen. Nou, dan staat het natuurlijk wel heel erg leuk dat je die decreten tekent. En dat ziet er heel mooi uit. Maar het betekent vooralsnog niks. En een van die dingen waar het met name om gaat, zijn de decreten rondom de energie. En vandaar dat ik ook met Ronald wil praten. Want Trump gaat vandaag nog een energiecrisis uitspreken. Er is een energiecrisis. En waar heeft hij het dan over? En nou, dat is wel op zich wel een hele aardige. Hij wil drill baby drill. Er moet heel veel meer gas worden geboord en olie worden geboord. Maar waarom dan? Wat is die crisis? Nou, die crisis is of een natuurramp of een oorlog, normaal gesproken. Maar die zijn er niet. Dus ja, dan moet hij of een oorlog ontketenen. Een natuurramp in Californië is er een brand, maar die heeft met de energiecrisis niks te maken. Dus er wordt nu bedacht, en dat hebben de miljardairs om Trump heen hebben hem dat ingefluisterd. De AI-ontwikkeling, die vraagt om heel veel meer energie. En dat wordt dus gebruikt straks als de crisis. Tenminste, dat verwacht ik, want ik zie anders geen enkele crisis. Ronald, had jij dat ook al meegekregen en hoe kijk jij daarnaar? Nou ja, het is geen geheim inderdaad dat Trump eigenlijk energie belangrijk vindt. Dat heeft verschillende oorzaken. De allereerste is natuurlijk de olie- en de gasindustrie, hè, want daar dankt hij natuurlijk zijn overwinning aan. Al dat geld komt daar vandaan voor een groot gedeelte. Hè. Texas en andere gebieden, dat zijn vervente 100% Trump-stemmers. En die wil je belonen. Dat is nummer één. Dus het is eigenlijk eerst zorgen dat de mensen die hem gesteund hebben beloond worden. Daarna komt het tweede punt, en dat is natuurlijk onafhankelijkheid. Hè. Het is heel belangrijk dat Amerika de kosten met haar militaire operaties gaat verminderen. Dat geldt voor de Oekraïne, hè. Daar wil hij natuurlijk snel een einde aan de oorlog. Dat geldt natuurlijk voor de Gazastrook. Kijken hoe lang het daar vrede blijft. Maar dat geldt ook ten opzichte van het Verre Oosten en Midden-Oosten. Denk ook bijvoorbeeld aan Saoedi-Arabië, die een enorme belangrijke rol heeft in die olieprijs. Ja, we weten dat Amerika nu op ongeveer 13 miljoen vaten per dag zit. Dus het is eigenlijk een grotere olieproducent op dit ogenblik dan Saoedi-Arabië. En die wil eigenlijk niet afhankelijk meer zijn van Saoedi-Arabië, van OPEC. En ja, die maar met die oliekraan speelt en daardoor eigenlijk die olieprijs kunstmatig hoog kan houden. Wat natuurlijk die burgers treft. Want dat is natuurlijk het tweede punt, behalve de industrie die hem gesteund heeft, wil hij nu de burgers belonen met lagere energienota. Denk aan diesel, benzine aan de pomp. Heel simpel is dat eigenlijk. Daarna komt inderdaad, wat jij zegt ook, is een beetje die AI-stroom die er gaat komen. Kijk, artificial intelligence, het is geen hype. We weten dat het heel veel voordelen biedt. Ook met de ontwikkeling van nieuwe producten, ruis halen uit de processen, heel veel kostenbesparingen. En daar is heel veel energie voor nodig. Nou, wil je vooruitlopen, hè, dan is het ook handig, dat zijn ook in de nieuwe artikelen wel naar voren gekomen, om ergens in wat koudere gebieden, waar koeling dus eigenlijk minder nodig is, hè, die grote datacenters neer te gaan zetten. Nou, dat is dus een van zijn speerpunten, om daar die aardgas, maar ook de infrastructuur te gaan benutten. Er is veel aardgas wat eigenlijk goedkoop geprijsd is, omdat het eigenlijk landlocked is, hè, niet de weg kan vinden naar exporthavens. En juist die goedkope aardgas, die wil die gaan gebruiken voor die datacenters, om ervoor te zorgen dat ja, de VS vooruit loopt in de artificial intelligence red race die er nu begonnen is. Dus wat dat betreft heeft Trump natuurlijk wel een punt dat energie heel erg belangrijk is.
Ja, het is inderdaad zo dat Amerika de grootste producent is, 13 miljoen vaten. Maar een derde daarvan wordt uitgevoerd. En dat is wel grappig, terwijl ze dus 22 miljoen vaten per dag gebruiken. Zit zo, kijk, je hebt 13 miljoen vaten, hè, maar je hebt Ja, natuurlijk die productie. Je hebt lichte en je hebt zware olie. En wat ze doen dat is is de het. zware olie die zorgen voor hun eigen raffinaderijen, want die zijn daarop uitgesteld, ingetuned. En de lichtere olie die een premie heeft, die dus eigenlijk ook duurder is, die maken ze te gelden door te exporteren. Dus dat is de reden dat ze dus echt exporteren. Daar maken ze geld mee. En ze houden de wat lagere kwaliteit voor hun eigen raffinaderijen. Ja, ja, en dan is het zo dat ze een paar miljoen vaten uit Canada halen en 700.000 vaten uit Mexico. En ja, die afhankelijkheid van met name Canada is heel belangrijk. Als Trump de importtarieven daadwerkelijk gaat invoeren, dan heb je kans dat Canada zegt van nou, dan gaan die 3, 4 miljoen vaten die wij naar Amerika sturen, die gaan gewoon naar China. En prima wat jullie dan doen. Dan wordt het een heel ander verhaal. Dus Trump die is met vuur aan het spelen, bijna letterlijk. Maar we zullen zien hoe de soep wordt opgediend. Want wat ik al zei, die 100 decreten, daar gaat voorlopig niks mee gebeuren. In zijn eerste periode heeft hij ook heel veel decreten getekend. Daar is bijna niets van uitgekomen, niets van gedaan, omdat het gewoon niet uitgevoerd werd. Nou was hij wel zwakker in zijn eerste periode, want met name het congres was in handen van de Democraten. Maar ja, uiteindelijk is er heel veel bij de rechter gekomen en de rechters hebben het allemaal afgewezen. Hij wil nu hetzelfde gaan doen wat hij toen deed. Toen moest hij de, de wetten van Obama proberen te doen verdwijnen. Nu is het de wetten van Biden die getekend zijn, die wil hij doen verdwijnen. Ja, zijn track record is niet erg best wat dat betreft, maar we zullen zien. Deze Trump is een hele andere als de Trump van 8 jaar geleden. Deze Trump die heeft al 4 jaar ervaring en is veel beter voorbereid op ja, de regeringsperiode, omdat de conservatieve groepen die hem steunen, die hebben dus een hele tijd gehad om zich voor te bereiden. Ze hadden net zoals ik niet verwacht dat hij gekozen zou worden, maar ze hebben zich wel voorbereid. En ja, dan gaan we dus zien wat er allemaal gaat gebeuren. Met name die energiedingen, die zijn straks belangrijk. Hij wil heel veel gaan boren, inderdaad die afhankelijkheid verminderen. Ja, de vraag is natuurlijk, gaat dat wel lukken binnen 4 jaar? Want op het moment dat je nu zegt, ja, we gaan ergens boren, dan heb je niet morgen al olie. Dus het is eventjes de vraag hoe snel die afhankelijkheid minder wordt. Ronald, heb jij nog andere onderwerpen waar je het over wil hebben vandaag? Nou ja, gezien de kou en de ontwikkeling van de energieprijzen, denk ik dat het wel even handig is om te kijken naar de kansen in de aardgasmarkt. Ik zal even daartoe een, een PowerPoint-presentatie even met jullie delen. Als het goed is, kun je nu het vergrote scherm zien. Dit is eigenlijk waar het eventjes over gaat. De aardgasmarkt. En ja, we zien natuurlijk die stijgingen. En we denken, ja, we komen natuurlijk van op de bodem, zeg maar $1,6 per miljoen BTU. Nu zitten we al op het dubbele. En heeft het dan nog wel zin om te investeren in die aardgasaandelen? Nou ja, op basis van de krantenberichten kun je eigenlijk niet veel wijzer worden. Daar wordt gewoon, wordt het warm, dan gaat de prijs omhoog. Gaat het minder koud worden, dan gaat de prijs omlaag van de aardgasaandelen. Nou ja, was het maar zo simpel, dan waren we hier allemaal miljonair. En zo simpel is het dus helemaal niet. Maar waar het mij helemaal om gaat, is eigenlijk niet zozeer wat het morgen wordt, want dat weer, dat weten we nu wel voor een weekje tot 10 dagen vooruit. Maar wat gaat het doen in het tijdvak 2025, 2028? Dit is eigenlijk die extra productie die erbij komt, even in een nutshell. Nou, je ziet al eigenlijk die verschillende regeringen die er geweest zijn, van Obama links, Trump weer afwisselend naar Biden en dan weer naar Trump, eigenlijk richting 2029. Hè? Nou, je ziet eigenlijk dat het gewoon een rechte lijn naar boven is. Je kunt door die histogrammen, door die staafjes, kun je zo prachtig een rechte lijn naar boven trekken. Dus zoveel maakt het helemaal niet uit wie er aan de macht is. En opvallend is natuurlijk, en dat is dit stukje waar ik mijn muis beweeg hier, 2023, 2024, dat door het verbod eigenlijk voor nieuwe LNG-projecten door Biden eigenlijk die productie niet is toegenomen. Ja, dus dat is eigenlijk een stukje wat daar aan de grond lag. Dat was de productie. Nou, kijken we nu naar de vraag. Komen we weer terug op AI en dat soort zaken. Dit is een overzicht dat nog geen rekening houdt met de extra elektriciteitsvraag die door de AI wordt uitgelokt. Dus
Ik heb even paars gemaakt 2025 en 2040, is maar 15 jaar. En we zien dat we ongeveer van 100 miljoen ton per annum, 100 ton per jaar, een miljoen ton per jaar, sorry, naar 2040 een increase zien van 50%. Dus een enorme hoeveelheid. Die productie die komt zeg maar hier met dat oranje vlak. Hè, dat is dus ook wat je hier ziet. Dat zijn al deze projecten vertaald in deze grafiek. Dat is dat gele bruine-achtige stuk. Maar het blauwe stuk, dat is wat we allemaal nodig gaan hebben. En daar komt dan ook nog eens een keer die AI-vraag bij. Dus je ziet al dat er een probleem aan zit te komen. Nou, je hebt echt tientallen miljarden nodig. Wil je gaan investeren in LNG-productiecapaciteit. Dus dat betekent, net zoals Trump 4 jaar nodig heeft, heb je ook wel 4, 5 jaar nodig om überhaupt de financiering nodig die je hebt rond te krijgen en daar een project van te maken. Dus wat dat betreft zullen we achterlopen op de feiten en zal, denk ik, het tijdsvak 2025-2028 gewoon een tekort zijn aan aardgas. Nou, wat zien we vandaag in Amerika? Daar zien we in ieder geval dat de voorraden, de rode lijn, die is heel dicht gekropen naar het 5-jaar gemiddeld. Op dit ogenblik zelfs door de laatste week, dit is een plaatje dat iets ouder is dan een week, 10 dagen ongeveer, zien we dat de rode lijn al onder die 5 jaar gemiddeld is. Dat zie je dan in deze grafiek tot uitkoming. Als je ziet links, dan zie je hier, we zitten hier op 17,1. We zitten nu 2 dagen, 3 dagen later. Dat er een enorme daling is van die aardgasvoorraad in de VS. En we zitten daar nog zeker een week tot 10 dagen aan vast. En dan gaan we kijken of de maand februari nou wel of niet kouder wordt dan gemiddeld. En dat zorgt er dus voor dat er eigenlijk wel lichtelijke paniek begint te raken. Of we in die zomermaanden die aardgasvoorraden kunnen aanvullen in Amerika en in Europa. Nou, wat het betekende eigenlijk is dat we in november te maken hadden met aardgasvoorraden die 6% hoger waren dan het 5-jaarsgemiddelde in Amerika. In december was het nog maar 3,8 en we zitten nu op min 0,5. Dus dat is, per maand zie je dat er zo'n 3% afgaat. Dus dat betekent met een koude februari, dan zit je op min 4%, betekent dat je echt een enorm volume niet naar Europa gaat krijgen, tenzij je bereid bent daar een stuk meer voor te betalen. Dus daar gaan de handelaren dan ook posities op innemen. Nou, de afhankelijkheid van Rusland en LNG, daar ga ik nu eventjes niet op in. Maar je ziet op dit ogenblik dat Nederland en andere landen nog best veel Russische LNG per schip binnenhalen. Dus als er nog eens een keer een verbod van de EU komt, wat ze willen eigenlijk op Russische LNG, dan komt er echt een rampscenario voor die Europese industrie. Dus ik denk niet dat dat doorgaat. Maar dit geeft maar even aan hoeveel eigenlijk we aan aardgas nog moeten importeren in 2025. Dit zijn de voorjaarsprijzen van 2025. Staat hierboven ook. EOS betekent end of spring. Dus het einde van het voorjaar. Dat is ook voor het hervullen. En we zien de blauwe lijn. Dat is eigenlijk de Henry Hub spotprijs. De aardgas spotprijs in Amerika. En je ziet dat in november zaten we nog op 2. En wat ik al zei, de prijs verdubbelt naar nu ongeveer $4 per miljoen BTU. Nou, wat kan je daarmee als belegger? Ik heb hier even een lijstje gemaakt. Deze heb ik al, ik denk eens keer op 3, 4, ik denk zelfs mogelijk zelfs 5 maanden geleden al gedeeld met jullie tijdens de webinars. En ook hier met Tom. Om te laten zien welke aandelen je nou in positie moet hebben. En ik deed ze dan aan de hand van mijn verwachte koersdoelen. En je ziet er eigenlijk dat Cheniere is de grote winnaar van 55% afgelopen jaar. Coterra, die ik aanbeval, 20. EQT, 47 en op naar nog veel meer. Range Resources 39, Energy Transfer 47, EOG 23. Dus als je dit mandje van aardgasaandelen had gevolgd het afgelopen jaar, had je denk ik zo rond de 30-35% rendement gemaakt. Nou, dit is dan 2024 en ik verwacht dat het niet veel anders gaat zijn voor 2025. Mede ingegeven door het toch wel iets kouder dan verwacht weer wat analisten en beleggers hadden verwacht. Ja, dat is eigenlijk even het plaatje wat ik met jullie wil delen daarover. Samengevat, LNG-vraag gaat groeien met 50%. De AI-vraag die zit nog niet in de huidige grafieken verwerkt. Bij de meeste nog niet. Is ook nog lastig in te schatten natuurlijk. Qua infrastructuur zit het in Europa goed, dus er is geen paniek. Maar je moet het wel binnenhalen. En dat betekent dat wij als belastingbetaler, als bedrijf of als persoon dat wel gaan betalen uiteindelijk in onze energienota. En de politiek heeft nog steeds moeite om afstand te doen van kernenergie en waterstof. Vandaag weer een uitgebreid artikel over kernenergie in Engeland. Heel veel weerstand door natuurlijk die enorme budgetoverschrijdingen. Zitten ze op een kerncentrale van 55 miljard. Dat is ongelooflijk. Ook in Frankrijk 4 nieuwe kerncentrales weer tegen het licht gehouden.
omdat het gewoon te duur is en men ook een beetje bang toch nog is voor die veiligheid. Dus als belegger zou ik zeggen, niet te veel je laten afleiden door wat er komt na 2035. Gewoon je geld verdienen tussen nu en 2028 met aardgas. En vind je het leuk om mij te volgen, dan kun je gewoon een mailtje sturen naar info@energie-aandelen.nl en met copy-trade dezelfde rendementen maken op onze aardgasaandelen. Dat was het eventjes, Tom. Nou, hartstikke mooi. Ja, een mooi lijstje. Het is allemaal eerder besproken in video's van ons samen. Dus in die zin hadden de kijkers die toen hebben gedacht van... hé, hey, dat is interessant, hadden daarvan mee kunnen profiteren. En ik dank je wel voor je informatie deze keer. Ik denk heel informatief. We gaan afwachten waar de regering Trump uiteindelijk uit gaat komen. Het feit dat er wat nodig is en dat er daadwerkelijk iets gedaan moet worden... is heel helder. En we gaan zien waar het uiteindelijk heen gaat. Hey Ronald, dankjewel. We zien elkaar volgende week. En ik hoop ook de kijkers dan volgende week weer te zien. Dank je, tot de volgende keer. Houdoe. Gedaan, Tom, en tot kijken allemaal. Tot volgende week.